we zijn blijven strijden tot het laatste moment en uiteindelijk valt hij goed. Dus ja, dat is het. 3 punten zijn binnen. Ja, dat lijkt de kracht van PSV dit seizoen. Ook al gaat het wat minder. Altijd loeren op die mogelijkheden die toch nog komen. Ja, en als ze dan in de 93ste minuut vallen, is het helemaal lekker. Ja, dat is wat we altijd gewoon tegen elkaar zeggen. Ook voor de interlandperiode tegen Twente. Zie je ook in de laatste minuut dat hij erin valt. En voor ons is dat gewoon een teken om altijd tot de laatste secondes door te gaan. En zie je vandaag weer en dan valt hij gewoon lekker voor ons. Jij pendelt een beetje tussen Jong PSV en de bank van PSV. Verrast dat je zo'n belangrijke rol hebt gespeeld vandaag? Verrast, in principe. Je verwacht niet dat je dan 45 minuten kan spelen en net voor rust invalt. Maar toen ik zag de wedstrijd zo aan het kantelen was, wist ik wel dat ik misschien een minuut zou maken. Dus ja, blij. Ik ben er blij mee. En dan kom je in de kleedkamer na 90 minuten. Ja, een hele bizarre wedstrijd. Wat was de stemming in de kleedkamer? Een soort ingetogen uitgelatenheid? Nee, zoals we zijn blij met elkaar en met de 3 punten vooral. En we weten dat het een slechte wedstrijd was van ons. Maar de 3 punten zijn binnen en op naar volgende week. Ik heb zo'n idee, als jullie dit soort wedstrijden tegen zulke goede tegenstanders met zoveel overmacht toch nog winnen. Ja, dan kan die titel niet meer misgaan. We blijven gewoon doorgaan zoals we nu doorgaan. En voor ons is gewoon de zaak om alles te winnen tot de winterstop. En het gaat nog meer uit te breiden naar de concurrentie toe. Ja, en wat jou betreft blij met de 3 punten, maar ook blij met wat je hebt kunnen laten zien op het hoogste niveau? Ja, zeker. Ik ben blij met elke minuut die ik kan maken hier in het eerste. En vandaag heb ik dan wat meer gemaakt dan normaal. En daar ben ik natuurlijk heel blij mee. Natuurlijk daarbovenop de 3 punten, dus helemaal mooi voor mij. Nou, gestolen of niet, met 3 punten op naar Eindhoven. Zeker, dank u wel.